Roeselos! Roeselos! Het is een geweldig gezicht. Duizend schepen maken zich los van de kades, of hijsen de ankers en komen langzaam in beweging. Hijs de mars zeilen! Hijs de mars zeilen! Een ongelooflijk tafereel. 8000 man zakt door de knieën en bidt met onze grote leider mee. Wij zijn pionnen in het grote strijdplan dat u in al uw wijsheid met ons voor hebt. Wij vrezen u en dienen u vanuit ons hart en ons geloof, dat zuiver, zonder tussenkomst, uw goedheid dienen wil. Wij hebben ons geweerd. Wij hebben in het zand gebeten en wij hebben onze vijand op een haar na zien gloreren. Maar wij hebben nooit verloren dat wat u ons hebt gegeven, Heer. Vertrouwen. Het vertrouwen in de goede afloop. Want onze republiek is jong en broos, maar ons geloof is stevig als een vesting. Uw zegen rust op onze opdracht. En uw zegen geeft ons overtuigingskracht. Die kracht dwong Spanje op de knie. Wij vragen om vergeving voor de hoogmoed waarmee wij deze missie op ons namen. Vervuld van minachting en eigenwaan. Dat u ons hiervoor niet bestraft heeft, maakt ons pijloos nederig en dankbaar. Wij hebben deze slag gewonnen, Heer. Maar onverslaanbaar, dat bent u alleen. Alleen voor u, God, nemen wij de wapens op. Alleen voor u, God, leven wij en sterven wij. Alleen door u, God, is de glorie ons. Het gemompel van zoveel hing als dauw over de duinen en deed mij huiveren. Wij waren wel degelijk onoverwinnelijk.